Ani bikini bottom. Ani bikini bottom. Yo, may baro ka suwablay ka driver ka los bimakini bottom aya. Die krijgt de creeps in mijn nooit wie ne ay price session to na deze na naman di aya. No mga no balance aya. Kaya motsi kaya join la di may kosma TF. Agwijs ko rin zi. Ati sa siniman oya. Yara ka ni baka magsiti ay taraki aya uwadona aya may ears na titsa. Away, as I tight my baroy kanas manabi ko moya. Achilles is in session guys, aids tiyak. Achilles. Je dozo baroy ka story di may bergon match. Squad Z. Kataya. SpongeBob. Achilles. Nangkani aya. Kom terug as baroy ka story guys. Kom terug. Fuck. Yara. Squad. Ik zie niet man in Engels nou aya. Away, ik zit iets hier. Atitsa aya. My bro, wanneer was die man niet zo toe aya? Ik dus geweten aya man. Zo fokol aya, want kan die man iets regelen daar bij die Spanga aya. Ay, man, SpongeBob man zijn waren ik net rechts weer van een kakplek af. As my bro, kijk, ik moest weer gaan toe voor de reepsie niet man. Yo, weet je keer my bro. Wanneer wil je man school klaarmaak? My bro, dat is ook mijn gears aya. Oh, man, dan eerder die man laat slag aya. Ik kom in mijn lachje aya, kijk uit die boeken aya. Jangan dikagel hier. Aya man spelen aya. Jangan dikagel hier. Als je meneer, als ik kaki, mijn bro, als ik kaki. Als dat je gaat, mijn bro, kijk, gaan die al die boeken. Ay, befok, squad it zie. Nou, kijk, ada di plek slag sini mana, maar dan matrikulasin. Net één klas dia may. Oh, nou praat die man, aya, als je apel niet is, kijk, ik woon er niet. Ga naar mijn foto's in die klas. Frotis. Jawa frotis. Jawa slag zai. Kaya griya matrik may bang. Sa kanalo na kayo sa